Hoe ging het met 2025? Maar eigenlijk het bij Bong. Bij Bong zie ora met de waak back, waak cifra nang, differente cifra nang baha. Eigenlijk is hij nos core business die cuerpo policial is seguridad, de veiligheid in het land. I paami, ik ben responsabel pa nos cuerpo y daarmee pa seguridad. Kijk, nos de waak schietincidenten, abaha, nos de waak steekincidenten, abaha, nos de waak atraco nang abaha, nos de waak hit and run, abaha drasticamente. Morto den tráfico, abaha tambe. Zie je zeta gewoon hobby boom. Pero tambe met meeste mensen nou gewoon nog steeds, aquí ting slachtoffers, victimen nang, je zeta kale die mas. Pero mi ting worry, je zeta het tráfico tambe, sobra mitawak aumento dingen accidenten nang, ku y sin heridos. Dus gewoon aanrijdingen nang, je zeta ja, gewoon het stijgen, ting aumento. Perso eta, ja, ik kost ik daar echt, ja, toch wel mensen daar let op. Ja, ze daar, ja, het pisa na mi corazón, esa palabra, ja. Kiko señor Arnhem lo consejari parte, ja, que no sin demasiado auto, Aruba mira mucho druk. Eigenlijk is het een combinatie. Het is rijgedrag, gewoon gedrag dingen trafico. Daarmee een probleem dan kun je gewoon alcohol dingen trafico.